Wij zijn Herman en Gea en in 2015 hebben we ons huis verkocht en nu wonen en werken we vanuit onze camper. Wij promoten deze lifestyle omdat ons leven er veel goedkoper en leuker door geworden is. Als je nou op de kaart van camperplaatsen kijkt die wij hebben gemaakt, dan zul je zien dat Dalfsen en Nieuw-Leusden er niet meer op staan. Het is namelijk gesloten. Wethouder Uitslag van de gemeente Dalfsen die heeft besloten om het dicht te gooien, omdat er een weerstand is, of blijkt weerstand te zijn, van de plaatselijke recreatieondernemers daar in de omgeving. Zij zien natuurlijk al die campers op die gratis camperplaatsen staan en denken dan, hey, die willen wij eigenlijk bij ons op de camping. Dus als we nou zorgen dat dat gesloten wordt, dat de gemeente daarmee opbouwt, dan komen ze straks allemaal bij ons op de camping staan. En dat weten jullie net zo goed als ik, dat is niet zo. Wij spreken zo vaak mensen op die camperplaatsen, die dus die gratis plekjes die aangeboden worden door de gemeente, die spreken wij dan. En die zeggen ook, wij zullen nooit naar zo'n camping gaan. Dat is niet ons ding, wij houden daar niet van. Dan moet je inschrijven en zo en neemt dan wat tijd in beslag, terwijl dat je eigenlijk een beetje wilt genieten van de omgeving. En ik kom er nog bij dat prijzen, die zijn behoorlijk gestegen de laatste tijd, hè, de laatste paar jaar. Dus stel dat je nou later op de middag aankomt, maar dat doen een hele hoop camperaars. Hè, die gaan dan een stad bekijken of ergens een boswandeling maken of zo, ergens een stukje fietsen. En dan zoeken ze een plek voor de nacht. En dat mag niet zomaar overal. Dus dan gaan ze naar die gratis camperplaatjes, zetten daar de camper neer, gaan overnachten, zorgen ze even een ontbijtje en dan gaan ze weer weg. En dan zeggen ze, ja, dan gaan wij natuurlijk niet gemiddeld 20 euro voor betalen voor zoiets. Die doen dat niet. Dus dat doen ze nu niet en dat gaan ze straks ook niet doen. En wat doen ze dan? Gaan ze weer overal staan. En dat was nou juist van de wethouder Uitslag van gemeente Dalfsen, was nou juist de opzet, hè, dat ze dus die campplaats hebben aangelegd, zodat de mensen niet meer overal gingen staan. Vuilnisbakje erbij en zo. Ja, want het grootste argument van de campings is, of de camperplaatsen is, dat je op een gratis camperplaats geen toeristenbelasting betaalt. En hun moeten toeristenbelasting afvragen. Ja, dat is ook wel zo. Dus dan kan je toch net zo goed als gemeente zeggen, als je 3 euro betaalt, toeristenbelasting, in plaats van 0 euro. Ja, dus niet meer een gratis plek, maar een plek voor 3 euro, 4 euro, 5 euro, ik weet niet wat de toeristenbelasting is. Dan heb je in ieder geval wel de toeristenbelasting. Dat is wat ze kunnen doen. Maar ja, gemeentes zien daar een beetje tegenop. Dan moeten we allerlei dingen regelen, een enveloppensysteem maken of zo. Of er moet iemand langskomen. Ja, en dan voor die paar euro, dat willen ze dan eigenlijk niet. Dus vandaar dat ze dat natuurlijk op deze manier hebben gedaan. Maar ja, ik vind het eigenlijk wel zonde. Ja, dat, ze, ja. Dat die mensen van de campings, zeg maar, dat die echt zo beperkt denken. Zo heel simpel denken eigenlijk, ja, gewoon zo van, ja, dan komen ze wel bij ons. Maar dat is niet zo. Gaan de mensen niet doen, echt niet. En wat ik ook wel eens hoor van camperplaatseigenaren, hè, de particuliere camperplaatsen, campings en dergelijke, dan zeggen ze, ja, dan staan ze de hele week staan ze zo ergens op die gratis plekjes. En dan komen ze hier en dan dumpen ze hun afval. Ze dumpen de grijs watertank, de chemisch toilet legen, even douchen, een wasje draaien en dan gaan ze weer. En dat doen er ook een hoop, maar ook een hele hoop doen dat niet. Want je hebt namelijk zoveel van die serviceplekjes waar je de boel kunt legen. Ja, en heel veel wasmachines bij tankstations ter wereld. Dus dat is niet zo, het verhaaltje gaat niet op. Eigenlijk wordt het gewoon allemaal op één hoop gegooid. Of over één kam geschoren, gescheerd, hoe zeg je dat? Ja, zoiets. Alsof dat altijd zo is, maar dat is niet zo. Ik ga vandaag eens even bellen met de gemeente Dalfsen. En eens even kijken of we misschien iets kunnen toevoegen aan hoe ze erover denken. He, want zoals de particuliere camperplaats-eigenaren en camping-eigenaren. Die spreken ze natuurlijk bij de gemeente, maar de gemeente die hoort waarschijnlijk helemaal niet een camperaar zoals wij die op dit soort plekken staan.
Daar horen ze helemaal niet hoe die erover denken, hè? Hoe het nou werkelijk zou gaan. En er moet toch wel eens een verandering in komen. Ik zie het op steeds meer plekken dat dat camping-eigenaar, zeg maar, heel veel tegen zijn op de camperplaatsen die aangeboden worden door de gemeentes. Dat is door heel Nederland is dat zo. En dan denk ik wel eens, neem een voorbeeld aan Duitsland. Hè? Duitsland heb je dat volgens mij helemaal niet. Daar heb je zoveel gratis camperplaatsen, ook dicht bij campings en alles. En ja, je hoort daar ook niet van maar spreekt natuurlijk ook een hele hoop Duitsers. Dan hoor je dat helemaal niet, dit hele probleem niet. Ja, dat is echt Nederland, hè? Dat wijzen met het vingertje. We hadden toch ook één camperplaats in Duitsland, ik weet de naam niet meer. Maar ze komen af langs en als je er niet bent, dan ga je naar het gemeentehuis om te betalen. Dat is ook voor een paar cent, voor een paar euro. Ja. Ja, dan zijn we ook naar het gemeentehuis geweest om te betalen. Dus dat kan ook nog, alleen die zijn dan zondags dicht natuurlijk. Zondags, zaterdags en zondags gesloten, dus dan zal het gratis zijn. Of ze komen langs. Nou, ze kunnen een papiertje. Ik weet niet waar het was. We zijn op zoveel plekken geweest in Duitsland. Maar daar hing er dan zeg maar een formuliertje en daar stond op dat je dan, als het gemeentehuis dicht was, dat je dat dan in een envelop door de brievenbus kon gooien. Ja. Met even je kenteken van je naam erop. Nou, de mensen gaan toch eventjes het dorp in en dan, of stad in en dan kunnen ze daar toch even. En als het gemeentehuis daar niet is, dan is er wel iets anders. Hè? Een VV-kantoor of zo. Ja. Of een, op mijn part bij een of andere winkel of een kroeg of zo, hè? Iets wat dat zondags ook open is. Maar dat het door de brievenbus kunt gooien, dat het op die manier gecontroleerd wordt, dat is een mogelijkheid. Maar goed, wij gaan bellen met de gemeente. En dan zou het heel mooi zijn als ik dan ook bijvoorbeeld deze video erbij kan verwijzen. Dat ik kan zeggen, kijk, zo zit het in elkaar. En dat ik dan kan laten zien, hè, de reacties van jullie onder de video's, dat zij dat even lezen. Dus als jij het nou mee eens bent, dat je zegt, ja dat klopt. Wij staan ook op dat soort plekken en wij willen eigenlijk niet op die gratis campings staan. Maar liever op gewoon de gratis plekjes. En als die weg worden gehaald, dan gaan wij niet naar zo'n camping heen. Stel, hè, als jij dat ook doet, als je het daarmee eens bent, zet het dan even onder deze video. Dan kunnen ze dat van de gemeente ook even lezen. Maar ik vind wel dat we hier wat aan moeten doen. Want anders dan denkt heel Nederland, heel camping Nederland, nog steeds dat dat zo is. Hè? Dat wij dus, als we niet op de gratis camperplekjes kunnen staan, dat we dan naar zo'n camping gaan. Wat dus niet zo is. Tenminste, wij doen dat niet. En een hele hoop met ons, dat weet ik. Dus laat het maar eens even weten.